Wat heeft Pater Moeskroen met de Alpe d'Huez? Alles. We zijn 7 jaar geleden voor het eerst er naartoe gegaan. Eerst om als entertainer, om de mensen de berg op te schreeuwen en te spelen met onze liedjes. En we werden toen zo gevangen door het evenement dat we besloten hebben om gewoon ambassadeur te worden. En elk jaar te gaan. We hebben een liedje speciaal opgenomen voor de Alpe d'Huez naar de top. En dit jaar is daar het liedje 100 bijgekomen, omdat het op de berg een hele speciale betekenis heeft gekregen. We gaan daar gewoon heel veel mensen aansporen om te fietsen. We gaan ook zelf fietsen. We gaan onze 2 liedjes zijn naar de top en 100 gaan we brengen. En we gaan op het eindfeest vrijdagavond gaan we in de tent een afsluitend optreden verzorgen. Om het gewoon heel mooi af te sluiten met alle fietsers en alle deelnemers en iedereen die er is. Koen, dat is onze drummer. Vincent is onze fluitist. Die speelt eigenlijk alle instrumenten. En ik ga fietsen. En dan Martien, onze accordeonist, gaat lopen. En Rolf, dat is de bassist, gaat ook lopen. Maar iedereen beklimt die top. Maar iedereen gaat naar boven. Ja. Dat is de voorwaarde. Dat is de deal, ja. Kan je die eerste keer nog herinneren hoe dat ging? Ja, toen was ik zelf 165 kilo, echt waar. En ik was helemaal niet van plan om te gaan fietsen. En je komt daar aan. En die berg, dat is dat is echt een Nederlandse berg dan. Is vol met mensen die vechten die fietsen voor mensen met kanker. Die fietsen om geld op te halen voor mensen die zelf kanker hebben. Dat maakte zo'n waanzinnige indruk. Dat ik dacht van, weet je wel, ik ga gewoon mee fietsen. Nou ja, je gaat eerst naar boven, dan ga je weer naar beneden, dan ga je weer naar boven, dan ga je weer naar beneden, dan ga je weer naar boven, dan ga je naar beneden. En als je dan uiteindelijk voor de laatste keer boven bent, dan is het wel heel bijzonder. Ja, dan is er maar 1 kreet, dat is, heb het gehaald. Een koude pils wil dan ook nog wel eens helpen, maar dat is echt bijzonder. Want je wordt, ook al kan je niet meer, je hebt geen kracht meer, je bent helemaal leeg. Dan word je gewoon naar boven geschreeuwd, gezongen, gejuicht, soms geduwd van mensen die aan de zijkant staan. Ja, dat is zo bizar. We zouden het eigenlijk eens een keer moeten doen.